Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de positie van de gevangenisbewaarders na 14 jaar eindelijk geregeld is. Dat heeft inderdaad 14 jaar geduurd voordat de juridische positie van een groep van de gevangenisbewaarders is geregeld. De vakbond heeft dat gisteren aan de Extra laten weten en is blij met het resultaat. Achtereenvolgende ministers van Justitie hadden aangegeven de zaak te willen regelen, maar nu is het daadwerkelijk gelukt. En dat is volgens de vakbond vooral te danken aan door blijven gaan op de ingeslagen weg en maar blijven herhalen. Wat is er 14 jaar geleden afgesproken voor deze groep van ongeveer 30 middenkaderbewaarders en wat moet er nog gedaan worden? Met de vervroegde betaling van het salaris van november en achterstallige betalingen is nu alles geregeld. Aldus de vakbond, wat onder meer betekent dat als deze gevangenisbewaarders zouden willen solliciteren, alles van hun huidige baan goed geregeld is. Henry van der Kwast is overleden. Dat is treurig nieuws. Van der Kwast is 76 jaar oud geworden. Gisteravond werd bekend dat hij is overleden. Tientallen jaren stond hij aan het hoofd van Maduro Holding. Hij is nu nog steeds in functie als president-directeur. En Boepsi, zoals hij door vrienden en bekenden graag werd genoemd, was heel actief op Curaçao, verschillende culturele activiteiten. Maar hij was ook een van de investeerders achter Insel Air. Hij zat in het bestuur van de Mongi Maduro Foundation, het Joods Cultureel Historisch Museum. En enkele jaren geleden bracht hij zijn eigen gin uit, Henry's Gin geheten. Zeer toepasselijk en daar was hij ook heel erg trots op. Sterkte voor zijn familie. Martinez blijft langer vastzitten. Miguelangelo Lo Martinez moest zich gisteren weer melden bij de rechtercommissaris. Daar werd gekeken naar het verzoek van de advocaat van Martinez of hij op vrije voeten de rest van het proces kon afwachten. In ieder geval het verdere onderzoek. Dat verzoek is niet op ingegaan, dus Martinez blijft vastzitten. Binnen 60 dagen moet hij zich kunnen verantwoorden. Is er een kader van een inhoudelijke zitting. Ik moet het goed zeggen. Nu is bepaald dat hij voorlopig nog blijft zitten en binnen 60 jaar moet de zaak inhoudelijk voor de rechter worden behandeld. Dat kan via een regiezitting, dat kan via op een andere manier, maar in ieder geval moet er gekeken worden naar de zaak door een rechter binnen 60 dagen. En tot die tijd blijft hij vastzitten, tenzij er nog iets zich voordoet waardoor hij eerder op vrije voeten gesteld zou kunnen worden. Ook in 2024 overschot op de begroting, dat zegt de minister van Financiën, Javier Silvania. Hij laat gisteren weten dat het in 2024 naar alle waarschijnlijk ook gaat lukken om te sluiten met een overschot op de begroting. In een persbericht wordt een overzicht gegeven van de uitgaven die dankzij de extra inkomsten van het land in de afgelopen jaren zijn gerealiseerd. Zoals extra budget voor woningrenovaties en extra budget voor de uitgaven van het ministerie van VVRP, Justitie en Algemene Zaken. Ook wordt genoemd extra budget voor renovatie en onderhoud van stranden. De regering zegt door te blijven gaan met werken voor de bevolking en de overschot op de begroting is daar een belangrijk onderdeel van. Alberto Chos Romero reageert. Alberto Chos Romero, oud-directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, laat vandaag in verschillende kranten weten dat zijn naam niet moet worden genoemd in het zaak tegen Emslie Tromp, oud-voormalig president-directeur en oud-directeur Jerry Hesselmeijer. Die zijn verwikkeld in een jarenlange strijd waarbij gekeken wordt of zij illegale handelingen hebben verricht als directeuren van de Centrale Bank. De naam van Chos Romero zou zijn genoemd in die zitting, maar nu laat hij weten dat hij daar niks mee te maken heeft en dat hij het zou waarderen als ook niemand hem daarbij probeert te betrekken, want het was iets van een vriendenclub binnen de Centrale Bank waar hij geen onderdeel van uitmaakte. Akkoord voor nieuwe waterfabriek. We krijgen een nieuwe waterfabriek. De contracten zijn getekend tussen Aqualectra en Seven Seas. Dat zat al in de pijplijn, maar nu is het ook daadwerkelijk zeker dat eind 2026 de fabriek up and running moet zijn. Hij wordt gebouwd ten westen van Hato.
En ook is duidelijk gemaakt dat de Aqualectra fabriek bij Mundo Novo helemaal opgeruimd zal worden en dat dat gebied klaar moet worden gemaakt voor toeristische doeleinden en ook commerciële doeleinden. Daarnaast verrijst natuurlijk die jachthaven bij Zaquito, dus dat moet een mooi nieuw gebied op Curaçao worden. Maar de nieuwe waterfabriek, daar wordt aan gewerkt, ook weer via reverse osmosis moet dat zorgen voor voldoende goed drinkwater voor het eiland. Venezolanen proberen illegaal fruit te verkopen. We hebben sinds enkele maanden natuurlijk de mogelijkheid dat Venezolanen hier groente en fruit verkopen op de Cha Caprileskade. Ik zeg enkele maanden, maar dat is al langer weer aan de gang. Sinds enkele maanden wordt er ook vis verkocht, maar juist die groente- en fruitverkopers die proberen meer te doen dan ze eigenlijk mogen. En gisteren werden 2 busjes aangehouden vol met Venezolaanse groente- en fruitverkopers en groente en fruit. Ze willen niet alleen aan de Cha Caprileskade verkopen, maar ook langs supermarkten rondrijden en daar hun spullen verkopen. En daar hebben ze geen vergunning voor. Er wordt goed samengewerkt met mensen hier op Curaçao, want de 2 busjes voldeden wel aan alle papieren. De ventvergunning voor de verkopers, die was er niet. Dus daarom is dat stopgezet in een actie van onder meer de douane en de politie. We gaan zo verder met meer nieuws. Eerst even over naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want die heeft nu een nieuwe regering, Luc Merselina 2. Er was al Luc Merselina 1, die was begin dit jaar beëdigd, maar toen verloor het de meerderheid in het parlement. 9 augustus waren nieuwe verkiezingen en nu is de nieuwe ministerploeg daadwerkelijk beëdigd. Van de partijen die Luc Merselina 1 vormden, van die 4 partijen zitten er 3 weer in de nieuwe regering. Sommige ministers die demissionair waren zijn ook overgegaan. Minister-president Merselina is ook nog steeds dezelfde, dus het lijkt voor veel mensen op Sint Maarten eenzelfde soort regering. De gouverneur Ayamu Bali die zei tijdens de presentatie dat er flink wat problemen zijn op het eiland. Het eiland heeft zorg nodig en hij vroeg de ministersploeg die zorg ook te geven. Hij noemde onder meer financiën die structureel onder druk staan. Het milieu, dat leidt onder jaren van verwaarlozing en misbruik. De infrastructuur, die al geruime tijd in kritieke toestand verkeert. Het toerisme, dat wordt bedreigd door besluiteloosheid en concurrentie. En de hoge kosten van levensonderhoud. Veel werk dus voor de nieuwe regering. Jan Helmond zet de eerste stappen. Dat gaat over de waarnemend rijksvertegenwoordiger op Bonaire, die halverwege november, 15 november, de vuilstortplaats Celibon in Lagoon heeft overgenomen. Nu zijn de eerste stappen gezet om te zorgen dat de meest acute problemen rond de vuilstortplaats worden opgelost. Daarbij gaat het onder meer om de opslag van asbesthoudend materiaal en het omheinen van het terrein. Maar ook gaat het om de opslag van
biomedisch afval in ongekoelde zeecontainers en het begraven van slachtafval. Volgens Helmond wil hij de bevolking van Bonaire op de hoogte blijven houden van de activiteiten en de schoonmaak, maar die zal niet snel zijn opgelost. Dat is echt een proces van meerdere weken, maanden. We zijn naar Sint Maarten geweest, Bonaire. Nu gaan we naar Aruba, want Otmar Oduber, de oud-minister die begin deze week 3 jaar gevangenisstraf tegen zich hoorde eisen, heeft gisteren een persconferentie gegeven. U ziet de beelden van 24 Hora. En in die persconferentie ging Otmar Oduber in op de aanklachten. Hij kan zich niet voorstellen dat hij veroordeeld wordt. Aanstaande vrijdag zal er worden gereageerd door de verdediging van Oduber op de eisen van het Openbaar Ministerie. Maar hij herhaalde ook nog eens dat als minister hij veel mensen geholpen heeft, ook journalisten die soms vroegen hoe het met sommige zaken zat, van bouwterreinen, percelen en dergelijke, maar dat hij altijd in eerlijkheid heeft gehandeld. Volgens hem zit Nederland achter de hele situatie, omdat ze willen dat Aruba niet meer te regeren valt, omdat ze dan kunnen ingrijpen, aldus Otmar Oduber. Hij zelf is niet bang en verwacht dat hij gewoon mee kan doen aan de verkiezingen van 6 december met de partij PPA. En ook dat hij mee gaat doen in de gesprekken om het vormen van een regering. Volgens Oduber zal de bevolking laten weten dat ze hem nog steeds vertrouwen. Dan gaan we voor internationaal nieuws naar Chili, want daar is de zittende president beschuldigd van seksuele intimidatie. Het gaat om de Chilese president Gabriel Boric. Er is een strafklacht ingediend tegen hem voor een zaak van 10 jaar geleden. Zijn advocaat, Jonathan Valenzuela, die heeft gisteren alle aanklachten categorisch ontkend. Hij zegt dat de president nergens iets mee te maken heeft, dat hij al 10 jaar geen contact meer heeft met de vrouw en dat er nooit sprake is geweest van ongewenste intimiteiten. Het incident gebeurde in 2000. Het incident gebeurde 10 jaar geleden. Toen was Boric 27 jaar oud. In 2022 werd hij president van Chili en daarmee ook de jongste president van het land ooit. Volgens de advocaat is er al voldoende commotie rond de regering en is er niks waar van de beschuldiging van de president. De president zelf die heeft te maken met een schandaal waarbij de voormalige onderminister van Binnenlandse Zaken is gearresteerd op verdenking van het verkrachten van een ondergeschikte. En u heeft misschien in het nieuws ook gevolgd dat er in heel Zuid-Amerika veel actie is tegen geweld en seksueel geweld tegen vrouwen. En daar worden deze beide zaken ook in meegenomen. Maar volgens de advocaat van de president is er dus niks van waar. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het andere nieuws voor u in de gaten houden. En we zijn er morgen weer. Het allerbeste, tot ziens, dag.